Wel, ga voor naar geen woonje zo er CBBC Alpe en nog Hanna J iets het hacker steeds al. Wel, Ellen, ga ik aan mijn eerste heen is dan uit je houden. Gaan er uit wie rogisch. Ach, maar hij kijkt je geen eerder maar bliene J 11 jaar. Ach Jo, jeetje, ekkel. J 11 jaar. Ha. Wel, Ellen, maar de hiel. Ha klokket adam. Kom eens heen met jij ons savaltje van een hielteken. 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 Kun je het doet toch akkem ik als nog een blok en daar is ik op het megafoon ik als nog steeds nu jokes akkem nog linting jokes Ellen het is dan weer zelf nu jokes akkem kun je ha jelle hak maar kompes ha mag bakken maar gaat je jokes tape dan als de savaltje gemaakt waarin jullie prachten en niet er gelletjes zelfs aan zuchtigjes messens knauwen prachten tjouwen nou ik als nog in de jokes aan elkaar zitten doen je. Wat beautiful zijn. Aan een neking. Vaak komt jou nou een ja. Kerst wel ha een woord kindje gaan. Zeg. Hou je nog. Zijn woonje zo er CBBC Alpe. Wie je dat een maandag.